Bij een delegatie van zo'n 70 mensen reizigt de gemeente Noord-East-Friesland naar Doetinchem af voor de officiële oerdracht van Koningsdij. Dit is vooral voor u een dag om te leren van wat Doetinchem al je dieren had. Het is heel erg mooi om te zien wat een willen de mensen hier hebben, maar ook wat een willen de mensen vanuit Dokkum hier ook maar heen brengen. En dat is natuurlijk echt wat we de komende maanden in Tarieding op Koningsdij graag willen. Ik vind het heel erg leuk dat een bus vol helemaal deze kant op is gekomen. En dat we vandaag wat kunnen vertellen over onze ervaringen. En de hoop dat jullie daar iets van leren in Friesland. En daar je voordeel mee kunt doen. En als dat al niet zo is, dan hebben we gewoon een leuke dag met elkaar. Bij Koningsdij 2024 nog vast in het geheugen had de organisatie in Doetinchem wel de nodige tips voor Dokkum. Vanuit het programma zijn er zeker een aantal tips. Ik weet niet of het nu al mag dat ik die maar hier ga vertellen. Maar die zijn er zeker. En zo hebben we vanuit alle disciplines, veiligheid, mobiliteit, facilitair, vrijwilligerscoördinatie, programma, noem maar op. Hebben we allemaal mensen hier vanuit Doetinchem opgeschaald, zeg maar, om de collega's uit Dokkum voor te lichten. Voor zover ze dat ook willen en vragen hebben. Een voordeel is dat Dokkum al ondervinding had met het organiseren van grote evenementen. Denk aan de landelijke intocht van Sinterklaas en de Admiraliteitsdagen. Maar Koningsdij is nog volle grutter. Komt dus net online. De planning is goed. We hebben natuurlijk een soort hoe is. Ik wou de mensen van de beveiliging, kennelijk huis, de NOS, als ze niet erbij heeft. Dat rent heel goed. We hebben het goed in de macht. Dus de route is benauwd klaar. De draaiboeken worden maken. Natuurlijk heb ik een soort ondervinding vanuit de Orenstad, niet te mooi nemen. Maar het ziet er goed op. En we hopen in januari meer vertellen te kennen over het logo. Maar ik over de route die het vieren zullen. En we hopen samen de sfeer goed op te bouwen. Want we hebben er machinaal een verschrikkelijk soort zin in. Er is ook een officieel oerdrachtsmoment, ludiek en mijn knipeeg. Wij zijn bekend om de brommers, om de motors, de Zwarte Cross. Ik had hier die brommer ook echt centraal staan. Dat is een elektrische brommer hier uit de regio, de Brekker. Ja, bij jullie is Filjejep, ik hoop dat ik het nu goed zeg, ook belangrijk. Dus collega Kramer had een prachtige stok. En die hebben we symbolisch de stok overdragen. Dat hebben we vandaag gedaan. En ik vond het hartstikke leuk. Want daarmee kom je ook een beetje over en weer in. Ik moet uit de sfeer en collega Kramer moet in de sfeer komen. Dus volgens mij ging dat heel mooi vandaag. Wow.